Welkom bij Smalpraat, een programma voor, door en met heel gewone mensen. Vandaag zijn we te gast bij de politie in Echt. Gaan jullie mee? Marcel, we zitten hier in het politiebureau in Echt. Wat is jouw functie hier? Om te beginnen welkom. Leuk dat jullie hier zijn en dank voor het interview. Ik ben teamchef en dat betekent dat ik eindverantwoordelijk ben voor dit werkgebied en het team van de politie hier in Echt. En dat behelst 3 gemeentes, dat is de gemeente Maasgouw, Echt, Susteren en de gemeente Roerdalen. En dat doen we hier met een 80 collega's. 80 collega's, dat is wel heel veel, of niet? Dat is we zijn eigenlijk het kleinste team van de eenheid. Dus ja, als ik zeg heel veel, dan lieg ik. Maar het zijn genoeg collega's, ja. Ja, wat is er hier allemaal te beleven voor de politie? Het leuke van dit gebied is, hier komt alles voorbij. We hebben natuurlijk de gemeente Echt en de stad Echt. Daar heb je stadse problematiek, uitgaan, wat kleine evenementen, wat horeca. Maar we hebben ook onze landelijke gebieden in de gemeente Roerdalen en de gemeente Maasgouw. We hebben een enorm wateroppervlak, de Maasplassen. Dus recreatie, ja, er is hier eigenlijk alles te doen. Oké, en hoe leuk is het om bij de politie te werken? Dat is fantastisch. Ik moet dit 27 jaar doen en het is een bijzonder vak. Je maakt ook dingen mee die je van tevoren niet kan bedenken dat je ze meemaakt. Maar elke dag is anders. Elke dag brengt nieuwe uitdagingen en je rijdt naar het werk en je weet nooit hoe de dag loopt. En dat maakt dit werk wel echt ontzettend leuk. Nou, wie weet zijn er nog kijkers die wel bij jullie willen komen werken. Ja. Is ook altijd mogelijk. Maar vandaag gaan we het hebben over drugslabs. Wat is een drugslab? Ja, men spreekt vaak van drugslabs. Dat klinkt dan als heel professioneel ingericht. Wij spreken meestal over productielocaties. En dat zijn plekken, en dat kan op allemaal locaties gesitueerd zijn, waar verdovende middelen worden gemaakt, geproduceerd, gemengd, voorbereid, verzameld. Dat is eigenlijk een productielocatie waar stoffen bij elkaar gebracht worden en gekookt of chemisch bewerkt om uiteindelijk tot verdovende middelen gemaakt te worden. En wat voor producten worden daarvoor gebruikt? Zijn dat gevaarlijke producten of... Dat zijn eigenlijk altijd hele gevaarlijke producten. Dat zijn vluchtige stoffen en chemische stoffen die onder druk of onder hitte bewerkt moeten worden. Als je niet weet wat je daarmee doet, zijn het echt hele gevaarlijke producten. En het gaat ook regelmatig fout. Ja, die mensen die daarmee werken, zijn dat nou echt professionals of zijn er ook klungels bij? Het merendeel van wat wij aantreffen, en ik wil die beroepsgroep niet tekort doen, zijn het klungels met een uitdraai van internet. Je moet echt een chemicus zijn, wil je daar veilig mee kunnen werken. En dat is niet voor niks een hele lange opleiding. En dit zijn eigenlijk de prutsers. Ja. Als je nou in een buurt woont, hoe kan je dan zien of daar dit soort praktijken plaatsvinden? Er zijn signalen waarop gelet kan worden. En ik zei het u er straks ook al, wat wij vaker meemaken is als wij komen op een plek waar het fout gegaan is, of waar wij een productielocatie hebben ontdekt en weggehaald, dat omwonenden zeggen, wij hadden het al wel in de gaten. En dat zijn gemiste kansen. En waar moeten mensen dan op letten? En wat geven zij zelf ook aan wat ze hebben gezien? Opeens hangen er heel veel camera's. De ramen worden afgeplakt. Op bijzondere tijdstippen komen daar busjes en mensen bij een pand, een woning komen daar aan. Dat zijn dingen die opvallen. En mensen weten vaak heel goed wat er in de buurt gebeurt, maar zijn dan toch terughoudend om te melden. En dat is ontzettend jammer. Ja, want een melding doen, hè. Ik zou zelf ook zoiets hebben, ja, welk nummer moet ik bellen? En als ik dan bel, word ik dan niet gelijk gezien als een zeurpiet. Hoe gaat het in zijn werk? Bellen. Gewoon melden. U zal nooit van ons te horen krijgen, u had dit niet door moeten geven. Wij zijn blij als mensen melden. En dat kan rechtstreeks naar de politie. Daar zijn meerdere kanalen voor. Als iemand ziet dat het in het moment niet goed gaat, bel alsjeblieft 112, want het is gewoon heel erg gevaarlijk. En als mensen anoniem willen blijven, hebben we ook meldmisdaad anoniem. En daarmee is je anonimiteit gewoon gewaarborgd. Dat is een stichting. Wij krijgen nooit te horen wie er gemeld heeft. Je hoeft je naam niet eens op te geven. Dat vindt men helemaal niet relevant. En meldingen die bij ons binnenkomen, die te maken hebben met de productie van verdovende middelen, worden altijd serieus genomen. En of het nou een hennepplantage is of een productielocatie van harddrugs, het is zo gevaarlijk, wij zullen altijd onderzoek doen. Ja, je noemde net ook inderdaad de hennepplantages. Wat is er gevaarlijker, zo'n drugslab of zo'n productie eigenlijk of een hennepplantage? Ja, ik maak er geen onderscheid in. Het is allebei echt ontzettend gevaarlijk. Met name bij een hennepplantage is het brandgevaar
Niet zozeer dat men daar werkt met gevaarlijke stoffen, maar het is echt het brandgevaar. Meestal wordt daar gerommeld met de elektriciteit, dat wordt gestolen. Dat gaat buiten de meter om, vaak ook heel klungelig aangelegd. En als het daar fout gaat, is dat meestal dus brand. Maar gebeurt dat in een woning? Wij treffen hennepplantages aan in woningen waar ook kinderen verblijven. Of waar gewoon mensen naast wonen. Ja, dat is gewoon super gevaarlijk. En bij een productielocatie voor verdovende middelen wordt vaak met chemische stoffen gewerkt. Als het daar fout gaat, zijn de gevolgen vaak wat groter. Brand, maar ook ontploffing of verstikkingsgevaar. Ja, in zo'n productieplaats, hè, hoeveel verdovende middelen worden daar gemaakt ongeveer? Dat varieert. We treffen de productielocaties aan bij iemand thuis die in de keuken wat aan het kokkerellen is. Natuurlijk hartstikke gevaarlijk, maar dat zijn minimale hoeveelheden. Tot en met loodsen of bovenwoningen vol met grote ketels. En dan heb je het over duizenden, misschien wel honderdduizenden pillen bijvoorbeeld, die er op een week geproduceerd kunnen worden. Maar echt afhankelijk van hoe groot men dat gemaakt heeft. Ja, die pillen en dat maken, dat heb je natuurlijk materiaal voor nodig, maar waarschijnlijk krijg je ook heel veel afval, of niet? Ja. Ja. En wat gebeurt er met dat afval? Ja, dat afval dat wordt niet naar de RD4 gebracht. Dat wordt niet netjes ingeleverd. Je moet daar vanaf zien te komen. Wat we in het verleden heel veel zagen waren de drugsdumpingen. En nog veelal in de buitengebieden. Ja, dan wordt er een busje opengezet en dan worden de jerrycans met afval worden daar naar buiten geduwd. Ja, super gevaarlijk. Mensen lopen daar voorbij, het komt in het milieu terecht. Maar je ziet dat criminelen worden steeds slimmer en passen zich doorlopend aan op onze onderzoeken. En men kiest nu vaak voor andere methodes voor het afvoeren van het afval. Lozen in het riool, het mengen met andere afvalstoffen. Ja, dat zijn dingen die we steeds vaker tegenkomen. Ja, en hoe kunnen jullie er dan nog aan toekomen om het op te ruimen? Nou, wij hoeven niet op te ruimen, maar wij komen daar wel uit. En we hebben dit vanuit de nationale politie, maar ook lokaal, hebben we dit echt geprioriteerd. Omdat het zo gevaarlijk is en er zoveel crimineel geld in omgaat. Wij doen altijd onderzoek ook bij een afvaldumping. En dat betekent dat onze collega's van forensische opsporing komen altijd ter plaatse. En dan wordt er onderzoek gedaan aan hetgeen we daar aantreffen. En ja, gelukkig leidt het ook nog wel eens tot tastbare verdachten. En dan zullen we gaan overgaan tot vervolging. Ja, dan worden er mensen opgepakt. Wat gebeurt er als je opgepakt wordt als je zo'n drugsproductiebedrijf hebt? Nou ja, als je opgepakt wordt, het doel van de politie is onderzoek. En dat betekent dat je naar een cellenblok gaat en dat je daar een aantal dagen zomaar kan verblijven. En dan word je verhoord. En dan word je geconfronteerd met het bewijs wat wij hebben gevonden. Je mag je eigen kant van het verhaal vertellen. En uiteindelijk, als het onderzoek klaar is, maken wij een einddossier op. En dat gaat naar justitie. En die besluiten om tot vervolging over te gaan, waarmee het uiteindelijk voor een rechter kan komen. En die zal dan een straf op kunnen leggen. Wat voor straffen staan erop? Nou, op de productielocaties van harddrugs, daar staat over het algemeen staan daar zeker gevangenisstraffen op. Voor hennepplantages varieert dat, is dan een keer eerder gebeurd en wat was de gevaarzetting. Maar er worden ook regelmatig gevangenisstraffen voor opgelegd. Zo'n drugsproductiebedrijf op een hennepplantage in een straat of wat dan ook. Mensen merken dus dat er iets is. Als dat op een gegeven moment opgerold wordt, wat gebeurt er dan met dat pand? Er zijn meerdere mogelijkheden. Het is vaak afhankelijk van wie is het pand. Is dat een huurwoning? Is dat een koopwoning? Is dat een bedrijfspand? Alleen wat wij zien, en dat doen we in samenspraak met het lokale bestuur, dat een burgemeester heeft een bevoegdheid om een woning of een locatie te sluiten. En bij het aantreffen van harddrugs, in ieder geval een productielocatie van harddrugs, zie je dat de gemeentes eigenlijk altijd overgaan tot sluiting van het pand. En bij hennepplantages overigens ook steeds vaker. En dat betekent dat als je toestaat dat dat in je gebouw gebeurt, of je bent verhuurder van een pand en dat gebeurt, het gaat gewoon een half jaar op slot. En dan heb je ook geen inkomsten meer van huur, et cetera. En als je het doet in je eigen woning, kun je verhuizen. Ja. We zitten nu in de gemeente Echt-Zusteren. Wat zijn hier de grote zaken geweest die jullie het laatste jaar hebben meegemaakt? Nou, wat we wel hebben gehad is, vorig jaar hebben we 13 of 14 dumpingen gehad. Dus dat werd geloosd in de buitengebieden. Maar een hele opvallende zaak is, afgelopen jaar in 2024 hebben we een productielocatie aangetroffen boven een café. Midden in de binnenstad hier in Echt. Ja, daar kun je met je hoofd niet bij. Want als dat fout was gegaan en dat was een omvangrijke productielocatie, dan zijn de gevolgen niet te overzien. Voorstel als dat op een zaterdagavond misgaat en in het café staat 300, 400, 500 man. Ja, ik wil niet nadenken over hoe fout het dan was gegaan. Nee, en dat soort grote bedrijven, dat
kan ik me nog voorstellen dat dat rendabel is. Maar als je zo'n klein praktijkje hebt, is dat dan wel de moeite waard om dat risico te lopen? Kennelijk wel, want mensen doen het nog steeds. En in je eigen keuken kun je al van alles maken. Ja, en elke 100 euro die dat oplevert is wel 100 euro. En er zijn mensen die zijn voor dat geld bereid dat risico te nemen. Met alle risico's van dien. Maar ja, hoe kom je aan de ingrediënten? Ingrediënten voor een aantal soorten verdovende middelen zijn die ingrediënten vrij verkrijgbaar. Je moet wel goed weten wat je doet natuurlijk. Maar voor de grotere locaties worden ingrediënten gebruikt die eigenlijk ook niet toegestaan zijn. En echt komen uit de petrochemische industrie. Maar die worden veelal uit het buitenland gehaald. Oké, we gaan even naar de gewone bewoners toe. Je woont in een straat en tegenover je heb je toch het idee dat het allemaal niet zo goed loopt. Wat kan je wel en wat moet je zeker niet doen? Wel doen is bij ons melden. Wel doen is blijf in de gaten houden. Kijk wat afwijkend is. Wat is het anders dan normaal? En op het moment dat het niet goed voelt, leer het ook wel dat het vaak niet goed is. En dan hebben we liever dat er een keer te veel contact met ons wordt opgenomen. Meld het alsjeblieft. Wij zullen zeker, net al aangegeven, echt wel onderzoek doen. Dus dat absoluut wel doen. Absoluut niet doen, dat is afhankelijk voor. Ga je zelf aan de bel? Nou, je moet je afvragen of je dat moet doen. Maar absoluut niet doen. Maar ik zou niet weten wat je niet kan doen. Ik weet wel wat je wel moet doen. En dat is vooral bij ons melden. Nou, ik denk dat dat heel duidelijk is. Is er nog iets anders wat we nog niet besproken hebben waarvan je zegt van goh, dat wil ik eigenlijk ook nog wel even meegeven aan de kijkers? Begin er niet aan. Op het moment dat je je inlaat met dit soort activiteiten, je komt in een netwerk waar je niet meer uitkomt. En soms denken mensen, en dat zien we ook bij jeugdigen, wil je voor mij even wat van A naar B brengen? Zou je een pakketje willen ophalen? Zou je ter beveiliging in een bepaalde woning willen gaan zitten omdat daar een hennepplantage is? Je komt niet meer uit dat netwerk. En dat gaat alleen maar van kwaad tot erger. En dat wil ik wel nog meegeven. Nou, ik denk dat dat een hele goede tip is voor al onze kijkers. Bedankt voor dit gesprek en graag tot een volgende keer. Heel graag gedaan. U heeft kunnen horen hoe gevaarlijk die drugslabs, productiebedrijven zijn. Ik zou er dus ook zeker niet aan beginnen. Maar ziet u iets verdacht, meld het dan. Bedankt voor het kijken en graag tot een volgende keer.